15 september, de dag waarop de verhogingen ingaan. Wat vindt u van de voorgestelde maatregelen om wat geld te verdienen? Ik vind de maatregelen niet op zijn plaats. Ik zeg, mensen kunnen niet stoeien met geld van het volk. En dan moeten wij daarvoor draaien. En dat kan niet. Daar kunnen we helemaal niet mee eens gaan als bevolking. Wat zou dan de overheid moeten doen? Meneer, je moet gaan zoeken dat geld waar het naartoe gegaan is. Er is gewaarschuwd vanaf 2010 vanwege het verkwistend beleid van deze regering. Het staat bekend dat wanneer de NDP-regering aan de macht is verkwistend. Het kan niet. Meneer, laten we beginnen. Want Surinaamse mensen vergeten snel. Welk minister is eerst begonnen? U bent net zoals ik in Suriname. We beginnen 1. Oppompen van de auto, 150.000. Renovatiekantoor, 1,4 miljoen. De president kan mij niet zeggen dat hij niet weet dat Abrahams een contract tekent met Balasnedam. En het moment dat het contract getekend is, stopt de president het werk. En Balasnedam claimt $4 miljoen. Dan zijn we nog niet klaar. En na een paar maanden wordt werk toegewezen aan Balasnedam, bouwen Carolinabrug. Begroting 300 miljoen, nooit verklaard waar dat geld naartoe gegaan is. We gaan over naar TAS, telecommunicatieautoriteit, $12 miljoen. Al dat geld, economen hebben gewaarschuwd, we geven meer uit dan dat we binnenhalen. En vandaag aan de dag moeten wij daarvoor opdraaien. Het kan niet. Neem EBS. Meneer Vasseur gaat weg, $10 miljoen. Een paar maanden zit hij bij de universiteit. Ik weet als technisch directeur of wat. Meneer Vasseur, hoe heet die grappenmaker weer? Duiker zit thuis. We hebben daaraan geen boodschap. Dat geld moet weer gestopt worden daar. Al het geld dat gestolen is, moet weer komen in de staatskas. Goudvoorraad verkocht, niemand weet wat ermee gebeurd is. Al dit soort dingen, het kan niet, meneer. Dus u hebt geen boodschap dat ze aangeven dat vanwege de internationale situatie... Nee. Suriname, wij zijn gewaarschuwd door top-economen, meneer. Richt een welvaartsfonds op. Stop dat geld daarin. In case wanneer goudvoorraad, wanneer olie en goud gaan droppen, dan heb je dat geld. Maar dat hebben we niet gedaan. Noorwegen heeft net zo een staatsfonds, meneer. Weet je hoeveel geld erin zit? Laten we zeggen, Noorwegen heeft 100 of 130 miljoen inwoners. Elke Noor kan $1 miljoen krijgen van de staat. Van geld dat ze hebben opgespaard van gas en olie. Dat konden we ook hier hebben gedaan als we het hadden opgespaard. Maar verkwistend, we zitten daar met een meneer Jozefzoon. Boeken, seksboeken, pornoboeken, vingeren zuigen. Wat kan je kind dat leren? Als je kind van school komt en zegt, papa, wat is zuigen, wat is vingeren? Wat moeten we met zo'n biologisch boek doen? $8 miljoen, weg. €8 miljoen weg. €8 miljoen is weg. Wie heeft Jozefzoon wat gedaan? Kom kijken in de casino daar tegenover Toradi. Hij heeft de hele auto daar gewonnen. Want hij speelt 20 en 30.000 per avond. Ja toch, laten we eerlijk zeggen. Dit is verkwistend beleid. DNA zegt een sociaal vangnet voor de sociaal zwakkeren. Dat moet er komen. Sowieso moet dat komen. Meneer, je hebt mensen die 700, 800 gulden in de maand verdienen. Stel je voor, die man betaalt de huishuur van 300 in de maand. En hij moet water en licht betalen van iets van 200. Hij moet nog eten en de school begint straks. Hoe voed je je kinderen? We leven al binnen de armoedegrens hier in het land. Ja, wat zou het volk moeten doen volgens u? Het volk gaat op een of ander moment de regering tot orde moeten roepen. Zeg meneer, dit kan niet. Moeten ze de straat op? Dat zeg ik niet. Je moet dat niet oproepen. Wat we moeten doen, we moeten samen proberen te kijken hoe wij dit gaan oplossen. Al die mensen die hebben gestolen moeten dat geld terugstorten. Wij hebben geen boodschap. Abrahams wil me niet komen vertellen wat met 300 miljoen gebeurd is. Wie vraagt zich af van waar de man al dat geld gevonden heeft van helikopters toe? Het is geen fiets. Kijk die vakantieorde, allemaal dat de man... Kijk hoeveel kavels daaraan komen. En al dat soort dingen zijn corruptie. En corruptie vernietigt een land. Kijk, de president van Guatemala was hier toch? Waar zit hij nu? Waar zit de president van Guatemala nu? In de cel. Corruptie. Samen met de douane. Heel wat topambtenaren van Guatemala zitten in de cel. Dat moeten we hier doen in dit land. Je komt niet aan dat geld van de bevolking. Je steelt en je gaat vrij uit. Het kan niet.
En dan moeten wij nu komen opdraaien. Ik ken Suriname niet zo. We zijn geen derde wereldland. We zijn een land in ontwikkeling. Ja toch? Kijk, de Suralco gaat straks weg. 30 november. We zitten hier en mee. Wat is met Bruising gebeurd? Straks wordt alle materiaal van de Suralco ook verkocht. Kijk wat gebeurt met de scallions op stuurwerk. De minister zegt ze moeten weg, maar mensen zijn nog bezig daar goud te winnen. En wanneer de dam straks instort, dan hebben we geen Borokkobondo meer. Dan zitten we ook hier met meters onder water in Paramaribo. De regering moet een transparant beleid voeren op dat ding. Kijk, we zitten hier met een Nimov, toch? Ja, Nimov. U en ik gaan niet naar de goudvelden, maar we gaan dood in Paramaribo. We ademen elke dag 10 maal de toegestane waarde aan kwik. Ademen we hier in Paramaribo. Ik begin, kijk, we staan hier aan de Jodenbredestraat. Gaat u naar de Versteiger. Er is een goudbranderij daar. Gaat u hier aan de Dr. Sofie Redmondstraat. Magdestraat, goudbranderij, Sarabakastraat. Waar is Dimos? Zeg me waar ze zijn. Waar is DC de Miranda? Huh? Waar is DC de Miranda? Hij heeft een goudbranderij daar ergens in Noord. Showtime op. Waar is hij vandaag aan de dag? Niks. We zitten allemaal op en we weten hoeveel mensen dialyseren in Suriname. Vraag aan de artsen. Dit komt door de kwik die we inademen terwijl we niet gaan naar de goudvelden. Laat de regering een transparant beleid voeren op dat soort dingen. Het kan niet zo doorgaan met de boeven hier in het land. Helemaal duidelijk, dank u wel. Oké, ja. Als ik naar mijn kussen loop, val ik in slaap. En ook al is de hele stad in rep en roer of de hele stad brandt af, de ene die slaapt is boven.